Deze week ben ik op pad met jonger en presentator Reinoud Ritsma. Hij neemt dus mooi naar het Jennewaard van zijn jeugd. We varen met een bijzondere boot. Ik denk als het één woord nemen is het glok. Jij zit het woord voor. En we hebben beat in oude venen. Dat is wel beter, of niet? Ja, jongen, bied ik hem al. Ik ben in de omjouwing van Jennewaard voor een treffen met presentator, jonger en oprichter van de band Vangrail, Reinoud Ritsma. We hebben oorsprutsen wie hem thuis in Oudegem. Hey Reinoud, goeiemorgen, hoe is het? Hey Tamme, goeiemorgen. Ja, hartstikke goed. Wat heb je een machtig mooi plakje. Het is prachtig, zeker. We waaien nou 3 maanden. Zo het hoes maar we nog helemaal verbouwen. Maar ja, dit is prachtig. Ja, machtig. En welke echte Fries wonen nog net op Sam. Zo'n prachtig plak in Oudegem, het broesje, de het van Friesland. Ja. Waar we dan naar denken? Ja, dat wil ik zeggen, ja. Nou ben ik net een echte oprechte Fries. Nee? Ik ben Benny in Kornhoorn en wij praten wel Fries thuis. Maar het is wel Greensland vanzelfs. Dus uiteindelijk ben ik een Greenser. En hoe ben je bedagen? Wat had met Oudegem? Hoe... Nou, mijn huid en mem, mijn huid die stier op een merk en de verkochte kleding. En omdat hij natuurlijk een heel soort werkje moest, dacht mijn huid en mem van, nou misschien is het mooi om dichtbij op vakantie te gaan. Dus dan kwam ik altijd naar Jennewaard op vakantie. Dat we hier in de buurt. Dus dat we hier in de buurt, dus wij reden altijd maar de auto terug Rottervallen en dan terug Oudegem. Dan stoppen we even bij de bakker, dan halen we even lekkere broodjes en dan gaan we gewoon in Jennewaard. Dus uiteindelijk hebben we altijd wat met Oudegem geholpen en nou waaien we er. Dus nu had je altijd een vakantiegevoel. Nou hebben we altijd vakantiegevoel, ja. Nou, rap uit, Reinoud. Ja. Jongen. Het liep wel naar je auto, jongen. Ja. Wie ben onderwijs naar Jennewaard om visje te gaan in de oude venen. Om op uw stek te komen hebben we het bijzonder vervierd. Want in een boothuis in Jennewaard leidt een bijzondere boot. Die de heid van Reinoud zelfs maken had. Mooi, we ben er. Je bent binnen, joh. Op plak. Ja, jong. Prachtig, hè? Nou, Tamme. Ja, waar ben we? Nou, we zijn hier in het skiphuis in Jennewaard. En hier luidt onze boord. Je een boord, dat is Ja. volgens mij net samen een boord. Dit is net samen een boord. Nee, dit is een bakdek salonkruiser. Toen ik 20 weer en mijn hart nog een steeds jonger weer, toen waren we eigenlijk beide verliefd op dit model. En dit schip lag in Latem. Het wie van politieagenten. Hij weer helemaal stok verrot. Er zit niks meer goeds aan. En dus hij weer er verliefd op en die is erom begonnen. Heel veel mensen zeiden, jongen, we hebben gist aan. Maar ja, hij vond het machtig en wij al ja eens. En we hadden er een prachtig schip van gebouwd. Dat is goed slagen, ja. Het is een pronkstukje. Ja, had het tredje in, had het er rood in. En dit is het worden, ja. Ja, machtig. Wat budget is een boord van die? Ik denk als het één woord nemen is het glok. Jij zit het woord voor. Als wij snuit een beetje vrij binnen en wij stappen op deze boot en we varen hier het boothuis uit. Dan is het voor een dag's vakantie gevoeld aan. Ja, hè? Ja. I was born in 89, my mother was a juvenile. She left me at a hospital door. Had ik toch wel een heel goed gevoel aan, hè, om hier weer te varen. Ja, zeker. Dat jouw het ik. Zo, ik ben hier... van mijn gevoel ben ik hier opgegroeid. Ja, hè? Wij kwamen hier als jonkje al op een camping. We kwamen hier op vakantie. En toen ik 16 jaar was, stierden we hier alleen nog op een camping. En ik kreeg een hele goede baan. Mooi, de familie Blackman. En die vregen mij toen of ik hier werkje wou. Dan had ik hier altijd Siles jong, hier op het wiet. Daar heb ik maar de liedse optimistjes. Joeg ik erbij een Siles. Dus ja, dat is voor mij echt een hier is 5. Alle seizoenen weg. Wie altijd een machtige tijd. Weer geweldig. Als je een boord hebt en je vaart hier, het jou gewoon vandaag een heel vrij gevoel. Dat zit ik wel centraal in mijn leven, in vrijheid. Je moet elke keer vrij letten in wat ze wezen willen, in hoe ze denken. En vrijheid is voor mij gewoon heel belangrijk. We lezen on midden in het natuurgebied de oude venen. En gaan rennend verder op zoek naar het perfecte plak om een angel uit te smieten. We meiden uw viskarkeleer, doggen aas aan de hekken en gaan weer om naar de jeugd van Reinoud.
Ja, Reinoud, dan zeiden ze toch van de morgen al, dan ben je net een oprechte Fries, wel een echte Fries, maar geen oprechte Fries, binnen in Grijnsloon. Ja. Wat wil Lietse Reinoud, wat wil dat van jonkje? Nou, ik denk dat ik wel een beetje bosturrig weer. Ik skopte wel wat dingen aan. Maar wel op een leuke manier dat elke keer wil van mij hak horen. Ja, Om een voorbeeld te nemen, als heel liedje knaapje zit ik op een crossfiets. Dan ried ik toch het correct inzetten het jazveld heen, bij de borden, zeg maar. En die kon er dan wel een luidje. Maar toen ik wat ouder werd, dan sluit me bijvoorbeeld in de kerk op. Mijn ouders jong, weet je wel. En dan kon ze net zeggen dat ik het weer, maar elke keer wist dat ik het weer, zeg ja, maar. correct. Ja. Dus ja, dat zie je er wel heel zien. Je bent nou nog wel een beetje vanuit. Ja, zeker. Ik denk dat ik nog wel steeds het jonkje van toen ben. Ja. Dat ik net heel vol verhoord ben, dat denk ik zelf. Hè? Ja. En als je zo lang als praten, kun je best volgens mij muziekman. Ja. Hoe je dat zo kwam. Dus mem die wie eigenlijk altijd rond jongen. Oh. Die had altijd haar leven lang het seizoen. Ik als lied famke wissel, dan ze vertelde, dat weet ik natuurlijk niet, maar dat jij dan nu het verhaal. Ze wierde mij haar beste vriendin, tante Rennie, het zou namelijk haar beste vriendin en ik. Tante Rennie, dan roen ze te geren in huis. De mensen niet waar, die bleunen dan op, jongens. Omdat ze wisten dat Tini en Rennie dat die weer omkwamen. Omdat ze nog rond... die kwam altijd jong, de wijk kwam langs in huis. En dan zongen ze tweestemmig. Dus dan zeiden ze dan... de mensen in het waar zeiden van... met opbluw, want Rennie en Tini komen haast met weer om. En dan kunnen we dat nog even jaren. En dan je wel bij. Dus ja. Machtig. Dan kun je wel begrijpen dat wij hier een piano thuis staan. En ik speel trompet. En mijn broer speelt piano. En mijn spelen zelf piano. En de pianoleraar die kwam bij ons thuis. Dus ja, wij zijn echt opgegroeid met muziek. Ja. Ja. Maar op een gegeven moment is dat wel de reden, ik wist. Of ja, had uiteindelijk die hele leven bepaald, de muziek. Uiteindelijk ben ik begonnen met trompet. En toen kreeg ik les van Biense Ilstra. En Biense was echt wel een voorbeeld van mij, zeg maar. Dus dat is wel heel bijzonder. Want hij vroeg ik altijd van hoe je het op squallen. En ik ben net echt een super talent op squallen, zeg maar. Ik ben net echt een leider. Maar als het om muziek gaat, dan hier ik een jongen. Dus dan vroeg ik van, hoe je het op school? Ik zei, nou, net zo best, zei hij. Dan hij zei, wat voor cijfer had op muziek? Ja, ik zei, een jongen. Hij zei, Reinoud, dan is alles goed, zei hij. En vervolgens is een van mijn beste vrienden, die is verongelukken, mijn auto-ongeluk. En mijn andere beste vriend, die is in Memphis. En toen dacht ik wel van, ja, ik moet wel iets in mijn leven doen wat ik echt leuk vind. Want Joris van morgen kent ik oorzaken, weet je wel. Een beetje een besefmoment. Ja, wie wil een besefmoment. Toen was ik een jongetje. Toen dacht ik van, nou, dit ging ik wel. Ja. Dus ik ga eigenlijk alles vallen in wat ik dier. En ik ga me alleen nog maar focussen op muziek. En op de band. En ja. En dat is nog steeds zo. Bijzonder. Ja. Ik ga beat aan, hè? Alsjeblieft. Ja, Ja, blinder, ik zie het. Ja. Ja, daar komt er. Dan laat ik mijn hoorn even wierd. Kijk hem mooi vast, hoor. Master Sjen. Mooi, man. Ik blijf dat altijd zeggen, dat is eigenlijk zo altijd. En belangrijk voor. Wat ik altijd zo mooi vind, die visken die krijgen echt de kleur van het water bij. Dus dit is een heel donkere voornaad, dus heel donkere kleuren had er. Omdat er bijna zwart water is. Ja. En dat krijgt hij, als dit nog in de amers geweest. In mijn water vanzelfs. Ja. Maar dat wordt toch heel gauw licht, omdat het een licht amer is. Nou, Master Sjen, hier te weer. Doe maar. Bloep. Wat is er? Mooi. Tart and sweet like a wild berry. Tart and sweet, your words to me. Dark and red like a Michigan cherry. Toen is Leeuwig opgevoerd. Dat is Leeuwig. Wat triest om die geloof wil staat badden. Ik vind het fijn, bijvoorbeeld, stel dat ik ben ziek of wat dan maar dat ik dan bidden kan en dan is nou jouw taal met de kracht om verder te gaan, bij wijze van spreken. En het wil niet zeggen dat ze dan beter was, maar voor mij is het wel het viel voor mij fijn. Dus als er een komt te versterren, dan kist er toch, dan is toch iets werd op rondliepen kist op een of andere manier. Mijn mem is heel slim ziek geweest en die kwam in coma te liggen en vervolgens lag in het ziekenhuis. En die dokters die zeiden al van nou, Reiner, je mag er wel vanuit dat die mem het net helpt, weet je wel. Dat gaat net gebeuren. Die had misschien nog 2 dagen en ze is hersendood. Dat gaat net meer gebeuren. En bij mij werd er steeds een stem die zei van het komt goed. En ik viel dan bijna letterlijk een hand op mijn schouder die zei van je hoeft er net zo in te zijn, maar ze komt erbij. Wist wel. En ik ken die oprecht zei ze elke keer in het ziekenhuis die dacht al ja, mevrouw Ritsma, dat wordt er niet weer. Dat gaat niet gebeuren. En op de dag dat zij wel hier trouwd weer, ik weet niet meer van wie ze 30 jaar trouwd of 40 of 24 jaar trouwd. Toen dienen ze een pijnprikkel nog bij ons mem.
om nog één keer te prikken in de voet. En toen zei hij met hem oud. Nou, die artsen konden het net vaststellen. Nee. Die zeiden, dat kan bijna net, is wel. Maar dat was weer wel een heel bijzonder moment. Ja. En het wondert is dat ik daar toch zit van, nou, Schissel, er is meer tussen hemel en aarde dan dat de meeste mensen denken. Ja, het sterkte mij wel heel erg. Ja. En het joeg mij toch een bepaald soort kracht om trots te gaan. Ja, hij is wel beet, of net? Ja, jongen, bied ik hem al. Wat een ding weg. Pak je hem dan? Ik pak hem weg, anders is hij weer even wierd. Als u beleeft. Serieus. Master Sjen. Mooi visje. Oh, dit is wel echt een apart ding. Hè? Blankvoorns, hè? Pikswart erg. Ja, snutje rug. Ja, snuitje rug en echt zo'n fel oranje hier. Prachtig. Nou, Reinoud, ik zet hem van die weer om. Ja. Dan maar eens een vangen, maar ik hem weer omzetten. Ja, mooi man. Mooi, hè? Goed hier. Nou, dat weer een mooie dag, Jonet. Ja, top. Nije weken in Biet. Aan Jelle Soeboer. Hier neemt dus mooi naar zien dokken. Goeie!